Zo, dat is ook geen kleintje, hè, dit. Nou, het zit er wel echt vol mee gewoon. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Vacances Soleil Camping Holidays. Ja, als er nou één land in Europa is waar je zo verschrikkelijk veel verschillende dingen kunt zien en doen, dan is het natuurlijk wel Frankrijk. De Vendée, in dit geval Westkust, met zon, zee, strand, bos, duinen en ja, lekker eten is ook belangrijk. De camping waar Koert verblijft is de Maeva Club Les Dinosaures, vlakbij de strandplaats Les Sables d'Olonne. Dat ligt op zo'n 10 uur rijden vanuit Utrecht. Ja hoor, daar zijn we jongens. Reception. Oh nee, oké. So we are just here in the office, Yeah. the reception, and then you will get down to find your mobile home. And where are the dinos? The imprints Yeah. are on the Republic Beach, Oké. so on the rocks. Oké. Merci beaucoup. Mais de rien, bonne installation. Oui, tout à l'heure. À tout à l'heure, see you later. Na zijn installation is het tijd om deze camping eens beter te bekijken. Kijk, daar zie je het bos al, want ja, de camping ligt echt direct aan het bos. En dat bos, dat komt dan weer uit op de zee. Dus dan heb je een mooi wandelingetje of een fietstochtje. Bonjour. En wat mij sowieso hier opvalt op deze camping is dat het intiem is. Weet je, vind ik zelf wel prettig. Het is niet zo heel massaal. En dat het op de camping zelf dus ook heel groen is. Je hebt overal bloemen, je hebt bomen tussen de verschillende chalets en mobile homes staan. Dus daar hebben ze wel goed over nagedacht. So welcome home. Ja, dit is voor veel mensen natuurlijk wel het belangrijkste gedeelte van een camping. Het zwembad, vooral voor de kinderen heel erg leuk. Binnenzwembad, dat overgaat in het buitenzwembad. En wat heel grappig is, dat ze ook het dino-thema hier hebben doorgevoerd. Nou, echt wel heel leuk gedaan. En dat dino-thema, dat kom je eigenlijk overal wel tegen op een leuke manier hier op de camping. Ja, top. Ja, dit vind ik zelf heel leuk. Dit is Greenie Golf. Eigenlijk een soort combinatie tussen minigolf en gewoon golf. Een soort pitch en put. Dus je hebt ook echt een beetje techniek nodig om die bal daar te krijgen. En daar kan je hem dan putten. Dus dat vinden vaders ook leuk. En moeders trouwens ook. Ja, zo doe je dat. Ja, kijk, je kunt heel veel dingen doen zoals tafeltennissen, jeu de boule. Je hebt een speeltuin, gewoon heel veel dingen die je op een camping verwacht. En ook nog eens leuk uitgevoerd. Merci, au revoir. Ja, je kunt hier in de omgeving echt van alles doen, van alles ondernemen. Je hebt hier bijvoorbeeld een van de allergrootste waterparken in de omgeving. Wat natuurlijk heel leuk is voor de kinderen. Maar ik dacht, ik hou het gewoon simpel. Ik huur een fiets en ik ga een beetje richting het strand. Ja, je hebt hier in de Vendée een heel netwerk van dit soort aparte fietspaden. Dus naast de weg. Geen auto's op het fietspad natuurlijk. Dus ik zou zeggen, neem je fiets mee. En anders huur je er een. Wauw. Ja, dit is het Rotstrand, zeg maar direct achter de camping. Het is nu eb. Het is een mooie tijd van de dag om dus te kijken naar waar deze camping zijn naam aan ontleent. Hier heb je namelijk die fossiele voetstappen van dinosauriërs. Dus echt gigantisch lang geleden. Ik zie hier ook al wat mensen een beetje zo scharrelen. Volgens mij zijn ze hier gewoon wat aan het zoeken. Ik dacht, er zijn misschien heel veel mensen. Het is heel druk. Maar dat is niet zo. Maar ik ga ook even kijken. Langs deze kustlijn liggen veel dinosaurussporen verborgen. Bij eb worden meer dan 2000 afdrukken zichtbaar van verschillende soorten. Nou, je wil het niet geloven, maar door deze mensen heb ik dus iets ontdekt. Het is echt gewoon zo'n driepoot. Zo, hé. Oh, wow. Die is, it's bigger than... Very, very big. It's the biggest I see here. Zo, dat is ook geen kleintje, hè, dit. Nou, het zit er wel echt vol mee gewoon. Ja, en dit is het, wauw. Dit is het zandstrand, het bekende zandstrand Plage du Veillon. Nou, eigenlijk ook heel erg dicht bij de camping. Ik ben denk ik nog geen 10 minuten onderweg. Ja, en dit is gewoon echt voor het strandleven. Je kunt hier ook van alles huren, je kunt lekker een hapje eten. Nou,
lekker vakantie vieren. Misschien een duik nemen. Nou, dit lijkt me wel een mooi plekje voor een duik. Je moet alleen niet te lang in de zee blijven, want dan is dit allemaal water. Na een verfrissende duik is het tijd om weer terug naar de camping te gaan. Ja, het mooie is, het is een niet al te grote camping. Maar toch kun je kiezen voor verschillende soorten accommodaties. Dus verschillende groottes, verschillende luxes. Qua afwerking, ook voor mensen met... Nou kijk, in dit geval een accommodatie voor mensen met bijvoorbeeld een rolstoel. Deze is ook aangepast van binnen, dus het aanrecht is wat lager. Dus ook zelfs daar is aan gedacht. Ja, dit is de Mobile Home Cozy Kids. Die is speciaal ingericht dus, voor gezinnen met jonge kinderen. Nou, er zijn ook mensen. Bonjour. So you're having a meal? No, you're drinking cocktails. Yes. On this hour of the day. Yes, because the baby is sleeping. So you are enjoying your holiday? Yes, Yeah? totally. It's very nice for family. There is a lot of things for kids. It's a small campsite. Yeah. Can I have a small peek inside where the Yes, baby is sleeping, of you course? Oh ja, dit is net eventjes weer wat groter, zie ik. Nou, we hebben zelfs een bar hier, jongens. Het is wel handig voor de cocktails ook. Ja, en als je het nou echt lekker luxe wil, je wilt het wat breder laten hangen, dan heb je ook nog deze Cottage Luxe Spa. Is gewoon wat completer, volledig afgewerkt. Je ziet het hier al, gewoon een lekker ruim luxe terras. Dan moet je heel even kijken. Dit heb je dan ook nog tot je beschikking, dus je eigen jacuzzi. Tijd om even wat te eten en de boel een beetje te hydrateren natuurlijk. Kijk, dat ziet er lekker uit, toch? Ja, je hebt hier heel veel verse, lokale Franse producten, Franse toetjes. Maar er staat ook gewoon een lekker burgertje op de kaart. Camping Maeva Club Les Dinosaures. Ja, wat vond ik er nou eigenlijk van? Nou, ten eerste een kleinschalige, intieme, vriendelijke camping. Ten tweede, eigenlijk alle faciliteiten zijn gewoon dik in orde. Verschillende accommodaties. En ook een lekker zwembad voor de kinderen met een dino-thema. Hartstikke leuk. Ja, en ten derde natuurlijk dat strand, Plage du Vaillon. Prachtig strand, mooi zandstrand en ook midden in de ongerepte natuur. Ja, al met al gewoon een heel mooi stukje Frankrijk. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Vacances Soleil Camping Holidays.